En weer een goedenavond. Leuk dat jullie er weer zijn na 2 weekjes radiostilte. Producent Nico Kleine was eventjes met vakantie in Spanje en die is gelukkig weer terug. Dus wij beschikken weer over camera's, over een glaasje wijn, de lampen branden weer. Visagie hadden we vandaag niet nodig, want onze gast vandaag is Fons de Jong en die is zo bruin van zichzelf dat visageren gewoon niet nodig is. Fons, van harte welkom. Leuk dat je er bent. Dankjewel. Ja. Bedankt voor de uitnodiging. Ja, nee, dat was graag gedaan. Ik heb me er al lang op verheugd, want ik weet gewoon, je bent een dynamische figuur en een relevante speler in deze stad. Want je bent namelijk de programmeur van Theater aan het Vrijthof, of één van de programmeurs. Eén van de programmeurs. Je bent één van de curatoren van deze stad, zo noem ik dat dan. Ja. Tegenwoordig heet dat allemaal curator, ja. Ja, eigenlijk wel. Ja. Dus je bent eigenlijk een soort speurhond die de wereld af moet om te kijken waar wij hier met onze Zuid-Limburgse community dan naar gaan kijken op dat podium. Dat is een deel van het vak. Ja, een deel van het vak is gaan kijken elders naar producties die mogelijk interessant kunnen zijn. Oké, je zegt het zo dat het nu klinkt alsof dat het romantische deel van het vak is en dat er ook nog een ander deel van het vak is. Waar... Er is nog een zwaar administratief vak, ja. Oké. Ja. Oh, ja. Deals maken en dingen in een planner zetten en nazorg bij voorstellingen. Bijvoorbeeld als de voorstelling eraan komt, is er een technische rider, is er dit, is er zus, hebben we publiciteitsmateriaal. Dat zijn allemaal momenten van productie echt. Een artiest of een groep is ziek of kan toch niet of krijgt geen visum, dan ben jij degene die het moet oplossen. Ja, ik kan dan bijna gaan oplossen, dan moeten we dat gaan communiceren, maar ik moet wel informatie geven over de reden waarom en dat soort dingen. Maar nu heb jij, neem ik maar eventjes aan, toch ongeveer een jaar dan niets hoeven te doen? Of hoe moet ik me dat voorstellen? We hebben heel veel gedaan, namelijk voorstellingen verplaatsen. Van de ene periode naar de andere periode. En dan werd dat geannuleerd, omdat zo is het helemaal. En dat is veel werk en vooral, wij hebben dat als programmeurs dan makkelijk, want dan is het gewoon een nieuwe datum afspreken. Ja. En als het niet kan op die datum, dan moet je een afgelasting afspreken en een deal daarover maken. Maar wie het meeste werk daaraan heeft, is marketing. Om al die mensen die in die voorstelling zitten weer te bereiken. Samen met de uitbalie. Dan moet gebeld worden, informeren. Is het verplaatst? Wilt u uw ticket retourneren? Wilt u geld terug hebben? Schenkt u het geld van het ticket aan de groep? Bij wijze van gebaar aan. Wow. Dus wij als programmeurs hebben daar niet zoveel werk aan, maar de planners en marketing wel echt heel erg veel. Ja. En het is ondankbaar werk, want waar je dat werk voor doet is uiteindelijk toch dat die klant in je zaal zit en dat die tevreden naar huis gaat. En dat is een enorm moment van beloning, heb ik voor mijzelf in elk geval geconstateerd. Dat je die ontmoeting hebt met het publiek en ziet wat die voorstelling met het publiek doet. Dat is afgelopen zaterdag en zondag gaan we weer in bedrijf, weliswaar voor heel weinig mensen, want er afstandsmaatregel. Maar je ziet, de artiesten waren ongelooflijk verguld met dat ze weer konden spelen. Eindelijk. En het publiek zat te genieten. Het was om de eerste plaats omdat het weer eens mocht, weer eens kon. En vooral was het vanwege de geweldige kwaliteit die de jonge mensen van Dutch Classical Talent voor het voetlicht brachten. Wow, wat mooi. Ja. En dan hebben jullie ook nog het theater eventjes een soort verbouwing laten doormaken. Wij zijn al een paar jaar aan het verbouwen, ja. En die fasering, dus we hebben het nu eigenlijk wel voltooid. Oké, ja. Er is een grote bovenzaal eigenlijk bijgekomen voor het publiek. We hebben een bovenzaal en we hebben akoestische maatregelen genomen in een paar jaar tijd in de grote zaal. En nu dit jaar hebben we in de zomer de trekkenwand helemaal op laten knappen en dus... Daar werd flink gewerkt, maar ja, niet door mij. Ik had aangeboden, ik wil best wat verven, maar ja, want ik verf graag. Ja, oké, maar je zult nu je handen weer vol hebben, want dan moet natuurlijk van alles nu begint het weer. Gescout worden en geboekt en geprogrammeerd. Het prospecteren, zoals we dat noemen, het scouten van voorstellingen, gaan kijken elders. Dat is natuurlijk toch ook niet zo goed mogelijk, want je mag bijvoorbeeld Frankrijk niet zomaar in. De voorstellingscapaciteit in andere landen is ook veel kleiner dan normaal, dus je kunt niet meer zomaar daarnaar doen. Kijk eens aan. Laten we maar eventjes kijken naar jullie introductie, waarin jullie het van de daken schreeuwen dat het hele
theater weer open is. Dat was een landelijke actie. En het publiek aanmoedigen om, jongens, kom eens eventjes kijken. Het is een kort filmpje. Ik hoop dat onze auteursrechten-trechter dat die het gaat slikken. Mocht dat niet het geval zijn, ik heb het kijkers al vaker gezegd. Okay. Zit je op de Facebook, ga dan onmiddellijk naar YouTube. Zit je op YouTube, ga dan naar Facebook. Want dan gaat het gewoon door. Want op een van de twee gaat dat gewoon door. Dus we gaan eens eventjes kijken naar onder andere jullie nieuwe directrice Brigitte van Eck. Ja. Maar ook alle anderen die eraan hebben bijgedragen op het dak van het theater in Maastricht. Welkom hier op het dak, het mooiste dak van Limburg, het dak van Theater aan het Vrijthof. Vandaag lanceren wij de landelijke campagne Theater mooier dan ooit. Want we willen samen met onze theatercollega's in heel het land het van de daken afschreeuwen dat we weer open mogen. Dat we weer vooruit kunnen kijken naar het nieuwe theaterseizoen met prachtige voorstellingen. En vandaag hier gaan we dat vieren met onze 4 huisgezelschappen. Met een danseres van Sally, met een muzikant van de Philharmonie Zuid-Nederland, met artistiek leider en regisseur van Toneelgroep Maastricht en met een zangeres van Opera Zuid. Samen geven wij u een klein voorproefje van al het moois wat er het komende seizoen hier in Theater aan het Vrijthof te zien is. Wij kijken heel graag uit naar uw komst, dus graag tot dan. Hello, my name is Anna Emelianova and I would like to sing a small piece from aria of Juliette, from opera Romeo et Juliette by Charles Gounod. Je veux vivre dans de rêves qui m'enivrent sans accorde ce flamme je te garde dans mon âme comme trésor. Vanaf het dak van Theater aan het Vrijthof in Maastricht zijn wij positief gestemd. We hebben een rampjaar achter de rug en met wij, daar bedoel ik wij allemaal, maar niet in de laatste plaats de sector waarin ik mij begeef, de theatersector. We mogen weer open. Komend seizoen is Theater aan het Vrijthof het podium voor Toneelgroep Maastricht met 2 bijzondere producties, Vrijdag en een Meeuw. Vrijdag met Vetje van Iwet en Aniek Vijver onder andere, een Meeuw van Ilja Leonard Vijver en heel veel hele goede acteurs. En nu vieren wij dat de theaters geopend zijn. U mag met ons meevieren en wees welkom in theater. Mijn naam is Sander Hendricks, trombonist bij de Philharmonie Zuid-Nederland. En ik kijk ontzettend uit naar het nieuwe seizoen. Hi, my name is Ivan Montis and I'm a dancer at Sally Maastricht. Today I will dance a short solo from a new creation we are working on. We are really looking forward to dance again at Theater aan het Vrijthof. Enjoy! Mooi gemaakt, Fons. Prachtig. Bovenop het dak, een mooie plek. Kun je daar ook niet nog een zaaltje beginnen op dat dak? Of is het te klein voor het publiek? Misschien is het dak daar een beetje te zwak voor. Oh zo, dan moeten we dat maar niet doen. En logistiek zal het niet echt handig zijn om met decors naar boven te gaan. Oké, maar dit is echt... Het was al een probleem om alle mensen daarboven te kijk, ja. Hey, maar iemand die Fons Jong wil leren kennen, die moet toch een beetje zicht krijgen op dat nest waar je uitkomt. Hè? Want je bent niet de enige zoon van je ouders, zullen we maar zeggen. Nee, wij waren met 6 jongens thuis. 6 jongens. En mijn vader was nummer 7 en mijn moeder was de enige vrouw. Ja, dat is toch wel een heftige samenstelling, lijkt mij zo. Het ging toch wel eens hevig aan toe bij ons, ja. Ja, in tijden ook dat er nog gewoon lichaamsstraffen waren ook. Oké. En er werd onder elkaar ook geknopt, zoals nu ook nog door kinderen onder elkaar. En in dat rijtje van die Daltons, wie ben jij dan? Daar ben ik nummer 2. Nummer 2. De één na oudste. Oké, ja. Ja, Jack geloof ik weet het niet precies, maar ja. Maar op 1 na de oudste, dat is ook een heel apart. Een bevoorrechte positie natuurlijk, want mijn oudste broer Peter, sowieso toch wel haantje de voorste, altijd. Ja. Die moest alles openbreken. Alle verboden werden door Peter opengebroken en ik kon daar rustig in nemen. Dus bovendien was ik de lieveling van mijn vader. Dus ik had er nog een beschermde status genodigd ook nog. Ook een beetje de creatieve zoon van het hele span? Ja, ik ben de enige van de... Enfin, ik was niet de enige die muziek maakte, maar ik ben wel de enige die daarin door is. Ja. Oké. En wat ben je gaan doen? Ik ben piano gaan studeren in Maastricht. En vervolgens na een paar jaar ben ik muziektheorie gaan studeren. Oké. Ja.
We hebben wat plaatjes van jouw broers. Ah, ja. Die staan in volstrekt dit wil is ik. Jean. En dat is de. Dat is de 5e in de rij. Oh, Een oké. dromer, zoals je ziet. Ah, kijk. Ja. Een dromer. Zij zijn allemaal nog Dit actief is in hun Charles. bestaan, hè? Charles die leeft niet meer. Oh. Die is ons vroegtijdig ontvallen. Mhm. Ook een dromer, een hele fragiele jongen was dat. Later een beer van een vent. Echt een beer van een vent. Ja, ja. Oeh, sterk. Ja. Heel een rare contrast met zijn jeugd. Ja. En dit is Kees. Dit is de chirurg. Hij werkt nu in het ziekenhuis in Maastricht. Oké. En dat is de broer met wie ik het meest ben opgetrokken. Zeker omdat ik zo slim was om op het gymnasium te blijven zitten. En toen kwam ik bij hem in de klas. Dat was helemaal een feest. Dus, ja. Daar waren sommige mensen niet echt gelukkig mee. Hij was nummertje 3 in de rij En dan, dat- die wat Kees. Nummertje 3 in de rij. Kees was nummer 3. Ja. En, En dit is Peter, dat is mijn oudste broer. Hij is fotograaf geworden, fotojournalist. Onder andere jaren oorlogsfotografie gedaan en allerlei actualiteit. En ook de Tour de France voor zijn plezier elke zomer. En dan barbecued hij door alle journalisten. Geweldig. Ja, één keer. Ja. Ja. En jij mee? Ik ben hem 1 keer gaan opzoeken in de Kijk. Tour. Ja. Hier is er nog eentje. En dit is Bart, onze jongste. Hij heeft nu een klussenbedrijf, Duizendpoot. Nadat hij jarenlang bij Club 69 de hash sneed en afboog. Och, Ja. nou ja, dat moet Of ook de gebeuren. steun, of wat dan ook. Club Weet- 69, dat- dat is alweer enige tijd geleden, dus ja. Een pioniersfamilie. Een zeer divers gezelschap, wat ze zijn gaan doen. En wie zien we hier? Dit is een van de eerste foto's van mijzelf in een opblaasbootje op de Lessen. De Lessen waar wij elk weekend tussen mei en oktober gingen kamperen. Elk weekend. Wow. En mijn ma, behalve als mijn vader dienst had, en mijn ma die bereidde alles voor en kwam terug. Zondagavond kwamen we terug. We gingen vrijdag weer en zondagavond terug. En dan moesten we een hele week wassen, omdat daar is het vochtig en nat. En vuil. We speelden natuurlijk veel. Dus dan moesten we alles weer schoonmaken. En had ze een week de tijd voor en dan gingen we weer. En dan ging, oh man. En in de zomer zaten we daar ook, totdat we naar Frankrijk zijn gegaan. Maar eigenlijk, als je 6 jongens hebt, is dat volgens mij de ideale bestemming. Want je laat ze daar los en die... Het was geweldig, want in de lessen kon je dammen bouwen. Oh ja. Je kon daar kanoën. Je kon er zwemmen, niet diep, maar zo groot waren we ook niet. En je kon er prachtig wandelen. Dus dat zullen we weten. Fantastische jeugd heb ik daar gehad. Bijzonder. Heel bijzonder. En ja, jouw ouders, jouw vader, wat deed hij? Want ik neem Mijn aan, jouw vader moeder... was huisarts aan de Helmstraat. En daar is het merendeel van het aantal jongens is ook daar geboren. En in feite ben ik weinig verder gekomen. Ik werk om de hoek van waar ik geboren ben. En vroeger woonde ik, voordat het theater gebouwd werd, woonde ik met mijn eerste vrouw in de Statenstraat, achter het Generaalshuis. Dat moest wijken voor de bouw van het theater. Ja. Dus ik ben daar altijd in die hoek gezeten. En volgens mijn opa zou ik het dan niet verkeerd hebben gedaan, want die zei, als je het niet binnen 50 meter van je huis vindt, vind je het ergens. Oh kijk, dat is een wijsheid. Dat is nog een... De wijsheid die komt wel uit het oude, het oudere Limburg. Niet verwachten, nee. Waarin iemand die in Bannold woont, ook in Bannold blijft wonen dan waarschijnlijk. Ja, dat is dan ook de bedoeling. Ja. Hey, maar jij hebt wel in die zin wel een hele bijzondere jeugd gehad. Want met al die jongens, dat heeft ook zo zijn repercussie, denk ik. Hoe je leven eruit ziet. Gezellig. Hè? Het is ook heel gezellig met zoveel. Er is altijd wat te spelen. Er is altijd creativiteit. Verzin iets. We vervelen ons. Verzin iets. En dan verzin je samen iets. Samen voetballen. Enorm veel voetballen achter in het straatje. Want daar kwamen geen auto's of nauwelijks. Hè. Waren je ouders autoritair? Of hoe stonden zij daarin, in dat gezin? Weet je, lijfstraffen was gebruikelijk toen. Mijn moeder die hanteerde gewoon rustig een houten lepel. Maar houd maar een 6 van die gasten aan tafel, rustig. Dus die pakte dan als een wortelstam kwam en dan was dan sloeg ze gewoon met die lepel. Ja. Of een kleerhaken, of eigenlijk wat ze te pakken kon zeggen. Ik weet nog goed dat ik eens een keer, ze wilden me hebben en ik was snel. Heel snel. Dus ik rende de tuin in achter en ik sta bij de garage. Sleeboot, alle kinderen lachen er goed. En ze pakt een klepper, een houten slipper. Ja. Die slingert ze zo naar mijn hoofd en raak.
Oh, Toen verging me de lol wel een beetje van haar uit te dagen. Ja, ja. En zij was niet van Maastricht, heb je? Nee, zij was van Groningen, ja. En daar zit dan... Ja. En daar heb je daar je karakter ook van. Recht door zee zijn en geen doekjes ergens omwinden. Niet soms is dat jammer, niet te politiek zijn, niet te braaf. Zeg maar gewoon wat je op leeft. Lijk je het meest op haar, vind je zelf? In die zin leg ik wel veel op haar, maar mijn opa had ook dat zo. Overigens mijn vader ook, die kon ook gewoon uit zijn slof schieten en de zaak gewoon, als het hem verveelde, dan zei hij nu op gesodemieter wegwezen. En dus daar heb ik daar ook wel van hem. Ja, en mijn opa die had een winkel in de Grote Staat en die verkocht onder andere aanzichtkaarten en dan of bidprentjes en dan moesten de mensen dat uitzoeken. En dat ging dan tergend langzaam en op een gegeven moment sloeg hij die boeken dan dicht en dan zei hij, nou is het genoeg geweest, wegwezen. Ja. Ja. Zo man. Ja, die hebben natuurlijk wel wat te stellen gehad met jullie. Maar jullie waren ook een cultureel gezin, daar gebeurde wat. Ja, we hadden mijn vader, dus we komen uit een familie van beeldende kunsthandelaars, van schilderijenhandelaars. Mm-hmm. 2 zaken, één in de Grote Staat, waar ook de Galerie de Jong Bergers was, de eerste galerie in Maastricht. Ja. En een zaak op de Bosstraat, waar ook glasatelier was. Okay. En we hadden in Leicester. En dat is dan overgedragen op mijn vader. Mijn opa was een zeer goed muzikus, zeer goed pianist. Beter dan mijn vader. En mijn vader was wel beter dan ik. Dus je kunt nagaan op wat voor bedroevend niveau ik speel. Nou ja, misschien hebben ze je dat zo doen geloven, dat weet je natuurlijk niet. Nee. Maar oké. Dus soms lukken dingen heel aardig. En daar ben ik best trots. Maar dat piano heb je dus zo langzaam laten gaan eigenlijk? Of? Ja, ook gedwongen, want ik kreeg een armblessure door het... ik had natuurlijk als kind veel te weinig gestudeerd. En dan kom je op het conservatorium en dan moet je veel studeren. En dat ging ik met ambitie doen en vol overgave. Maar het heeft me wel een armblessure opgeleverd die ook nooit meer over is gegaan. Wow. Dus als ik nu veel speel, dan begint mijn arm weer pijn te doen. Een soort tennisarm, noem ik het maar even, maar dan voor piano. Ja. Oh, maar dat was niet de reden dat je daarmee stopte, neem ik aan? Of, Dat was een van de redenen waarom ik daarmee stopte. Mm-hmm. Dus ik moest stoppen, omdat ik gewoon echt niet meer kon studeren. Ja, ja. Maar verder was ik ook al veel te vroeg vader eigenlijk. Ik was al in het 2e jaar van het conservatorium was ik al vader, dus ik had dat toch had ook andere zorgen. Dat is een hele aparte... En in die tijd ging ook mijn moeder dood. Dus die is heel vroeg gestorven. Dus er waren redenen om eens even, voldoende reden in elk geval om te stoppen. Ja. Dus ik wil wat anders gaan doen. Even nadenken van hoe lossen we dit op? En dus oriënteren waar je misschien wel je andere interesses vindt. Maar uiteindelijk is dan toch de passie voor muziek heeft de overhand gehouden. Ja. Het vaderschap is je een beetje overkomen eigenlijk. Dus dat is me absoluut overkomen. Ja, dat was niet de plan, zo maar zeggen. Het was absoluut niet de planning, nee. Ja. Ik schrok nogal, want het rare is, en mijn vader was huisarts, die was open over alles. Maar ik kon toch niet bij hem terecht om te vragen voor de pil voor mijn vriendin. Ja, lijkt me ook heel awkward. En zij mocht dat ook niet van haar ouders. En dat was ook in de tijd dat je de pil alleen maar via de Rutgers Stichting kon krijgen. Weet je? Dat was hier in de buurt. Dus dat was niet vanzelfsprekend in elk geval. Nu ja, een ongeluk zit in een klein hoekje en ik was dus op mijn 21ste net 1 maand oud. 1 maand volwassen, officieel volwassen, was ik vader. Ja. Oh, ja. Jeetje. En toen? Weet je, ik vond de pil niet in de praktijk, maar ik vond wel de zwangerschapstest. Ik wist waar die lagen. Dus toen die groen uitsloeg, de organontest, toen werd ik helemaal rood en panisch. En mijn toenmalige vriendin, later mijn vrouw, die werd ook helemaal in paniek. Dus in paniek zijn wij vertrokken. We zijn gevlucht. We hebben bij Lulab een enkeldags tentje gekocht. En we zijn met een paar 100 gulden of zoiets, met misschien 100 gulden denk ik, misschien iets meer, zijn we vertrokken in alle vroegte. Hebben de trein richting Frankrijk genomen in de stellige overtuiging dat wij een nieuw leven zouden opbouwen. Niet meer terugkomen, we gaan weg. We gaan een leven opbouwen voor ons, met ons jonge kind straks in Frankrijk. Dat is heftig. Een romantische gedachte die na 4 dagen... Oh, na 4 dagen. Vroegtijdig dood stierf.
En toen hebben we toch maar opgebeld, ja. Dat de vroeging begon te komen dat je dacht... Het was niet vroeg, het werd duidelijk dat het regende namelijk ontzettend veel. Het enkeldakstandje hield niks tegen. Dus het was echt een heilloze missie, dat werd ons al duidelijk. Bovendien hadden we natuurlijk enorm heimwee. Ja. En zijn we maar teruggegaan. Oh man, wat een ervaring. Ja. Maar ook om dan weer thuis te komen, ja, dat heeft toch wel wat gesprekstof opgeleverd, denk ik moet je dan. toch wel even met de billen bloot. Ja. Nou ja, het heeft in elk geval opgeleverd dat ik mijn kinderen altijd heb gezegd, jongens, gebruik iets, zodat je niet zwang. Ja. Ja, je bent dan niet de enige die dat proclameert. Hè. Er zijn, nee, dat is ook al veel. Natuurlijk. Maar dat kan natuurlijk altijd gebeuren zoals het jou ook gebeurd is. Je bent niet de enige in die zin. Dus. Het is mijn dochter ook overkomen, mijn middelste dochter. Die was met 19 ook moeder. Kijk, l'histoire se répète. Maar je hebt er prachtige kinderen aan overgehouden. Ik heb aan mijn eerste huwelijk 3 prachtige kinderen overgehouden. Ja. En nu heb ik nog 2 kleintjes. Ja, daar komen we nog wel op terug. Die komen zo meteen aan de beurt. Want ik probeer toch een beetje jouw leven wat in kaart te krijgen. Want waar leefde jij ervan? Je had dus piano opgegeven. Ik had piano opgegeven. Je komt terug en je bent opeens vader aan het worden. Want dat kind moet natuurlijk nog geboren worden. Maar dat was dat nog niet? Nee, dus mijn vader heeft toen een groot deel van mijn studie betaald. Van de eerste jaren. Ik had uitgevist... Hoe weet ik niet meer, maar ik heb uitgevist, dat wist zijn accountant niet, dat je het geld dat je geeft aan je schoondochter of aan je kleinkind voor levensonderhoud, dat mag je aftrekken van de belasting. Toen. Oh. Dat had ik uitgezocht, ik weet niet meer hoe. Dus daar was hij wel blij mee. Uiteindelijk kostte ik met mijn vrouw en Natasja, ons kind, kostte mijn vader minder dan het studieverblijf van Kees, mijn broer. In Nijmegen, die daar medicijnen studeerde. Kijk. Dat was goed. En verder leefde ik van klussen doen. Ik had voor dat gezinnetje hadden we een huis in de Statenstraat, een bouwval hebben we opgeknapt, samen met Kees in de zomer. Ja. En daar heb ik leren klussen. En daar profiteer ik tot op de dag van vandaag van. Want soms doe ik nog schilderwerk bij iemand en dat is hartstikke leuk. Wat mooi. Dus, en dus ik verdiende daar wat bij met schilderwerk naast mijn studie. En ik ben ook via dat schilderwerk in het theater terechtgekomen. Want ik deed ergens niet via het schilderwerk, via het inzetten van een dakraam. Okay. Daar zat iemand in de tuin achter zo'n fijne bruine fles brandbier. En het was loeiheet op dat dak. Ik denk, ik moet zo snel mogelijk bij die man in dezelfde situatie terechtkomen. Dus ik heb snel doorgewerkt en kon daar inderdaad aanschuiven. En toen vroeg die man, kun jij ook een theater bouwen? Ik had dat natuurlijk nooit gedaan, maar ik zei ja. Dat is een goed antwoord. Ja. En dat heb ik ook gedaan. Theater Cumulus bestaat nog steeds. Oh, kijk. Ja, wat bijzonder. Ja. Dus zo ben ik in het theater terechtgekomen. Ja. En van lieverlee van... dus beginnen daar als klusjesman en nog een klus doen en nog wat te doen. En vervolgens vraagt die man, kun je de techniek doen in het theater? Ja, had ik nog nooit gedaan, maar ik zei ja. En zo, want ik had ook gewoon geld nodig, ik had een aanstelling nodig naast mijn studie. Ja. En wat ook heel belangrijk is geweest, je had in die tijd, toen ik met theorie der muziek ging studeren opnieuw, toen had je de beurs van Deetman. Oh, ja. Dat was een volledige beurs, een grote beurs. Daar kreeg je nog een partnertoeslag ook bij. Dus ik had het niet slecht. Dus het ging eigenlijk, het was goed te overzien. Er kwam ook nog een tweede kind, geloof ik, of niet? Toen was er al, een jaar na die eerste, was er al een tweede. Hè. Oh, oké. Dus 2 jaar daarna, of 4 jaar daarna, was er een derde. Kijk, nou, je liet er geen gras over groeien, maar dat was dan weer wel gepland. Dat was wel gepland. Je dacht van, ja, dat moet kunnen. Ja. We redden dit, dus dan redden we dat ook. We redden dat wel. Als we dat eerste hebben overleefd, dan redden we de rest. Nou, moedig. En dat is ook gebleken. We leven nog. Er is meer tussen hemel en aarde. Dat is toch een thema waar jij in je leven toch vaker op terugkomt. Eigenlijk ieder jaar weer bijna. Met Musica Sacra kom ik er elk jaar op terug. Met Musica Sacra is dat natuurlijk iets, dat programmeer jij ook, hè? Goed deels. Of althans. Een gedeelte. We doen dat in een programmacommissie. Iedereen doet voorstellen en soms doe je dingen zelf. Ja. Dus, maar je bent vooral projectleider. Hè? Je vindt dat zelf ook echt, dat er dingen zijn uit het onbegrijpbare die toch een rol spelen in de mensenleven. Ja, absoluut. Ja. Mensen hebben over toevallige ontmoeting. Toevallig tref je iemand. Je denkt aan iets en je treft iemand. Dat zijn van die onbegrijpelijke
verbindingen tussen mensen. Dus, maar ook... mijn vader ging sterven. En wij zaten daar bij elkaar, want we gingen afscheid. Hij ging euthaniseren, het was allemaal goedgekeurd en zo. Dus we hadden afgesproken, we komen dan bij elkaar en dan totdat de arts komt om de euthanasie te doen, vermaken we ons en vertellen wij en halen we herinneringen op. En zo gebeurde. De arts kwam en mijn vader werd een beetje nerveus, dus ik ga even naar het toilet. En hij ging dus als mens, als lichaam en geest in één, ging die weg. En een half uur later mochten we hem gaan opzoeken en toen lag daar een levenloze huls, alleen nog maar lichaam. Ik denk, sinds Einstein weten we dat energie niet verloren gaat. Mm-hmm. Dus waar is die energie gebleven? Die moet ergens heen gaan. Dat kan niet anders. Dus dat was voor mij een bevestiging van wat ik al vermoedde of wat ik ook al wist. Ik heb namelijk geesten in huis gehad. Onder andere een klokgeest. Mm-hmm. Waarvan ik niets tegen mijn dochter, want ik hoorde die 's nachts. Ik vertelde daar niets van tegen mijn dochter die nog in huis woonde. En toen ik eenmaal dat huis heb laten schoonmaken, na een zeer zwaar nachtelijk incident met rammelende dingen, het was echt afschuwelijk, ik durfde niet te gaan kijken. Mm-hmm. Heb ik dan later, maanden later, nadat het huis schoon was gemaakt, heb ik tegen mijn dochter verteld, ik moet je iets vertellen, ik heb dat. En toen zei zij, pap, ik heb die dingen ook gehoord, als jij er niet was. Weet je, dat zei nou akelig en dan denk ik, wow. Mm-hmm. Heeft dat kind daar toch alleen mee gezeten en die was nog niet zo oud. Ja. Toen. Ja. Opmerkelijk. Ja, voor mij... Dat grenst aan exorcism, of tenminste, ja, ik heb er geen ervaring mee. Dus voor mij is dat geen... Voor mij is het niet onwaarschijnlijk dat het zo is. Ik ben er bijna van overtuigd, maar ik kan geen bewijs leveren. Niemand kan bewijs leveren. Ja. En overigens, ik denk ook, hebben we er veel aan. Sommige mensen treden in contact met geesten. Ja. Kennelijk bestaat dat, in contact treden met geesten. Daar heb ik dan niks mee. Mm. Ja. Ik weet niet wat mij dat zou brengen of opleveren of waar het goed voor zou zijn. In de thematiek van Musica Sacra is het natuurlijk wel heel erg mooi dat daar de muziek wordt gezocht die iets overstijgends, en dat hoeft helemaal niet goddelijk te zijn, maar iets wat veel groter is dan de mens, hè, dan je waarneming of dan dat wat je gewend bent, om te kijken of je dat in muziek kunt belichamen. Kunt vatten, ja. En of dat je door muziek mensen in zo'n situatie kunt brengen dat ze als vanzelf daar een beleving mee hebben. Je hebt ons op een project gewezen van een zekere Luke. Luke Jerram. Een Brits kunstenaar. Een Brits kunstenaar. Misschien is het een leuk idee om eventjes te gaan luisteren naar wat hij vertelt over zijn project. Hij is geïnterviewd en dan komen we daar naar de hand op terug. Goed, gaan we even kijken naar Luke Jerram, de Britse kunstenaar, met zijn Gaia-project. Apollo 8, this is Houston. It's a good picture of the horizon. We can't see many terrain features as yet. Apollo 8, Houston, we're beginning to pick up a few craters very dimly. The whole thing is pretty bright. Roger, there's not much definition up here either on the horizon. We're now approaching the craters C and Manton. I was immediately moved to tears. My daughter said to me, "Why are you crying?" I said, "I'm not crying, I'm just humbled." It was very cool because it was really big and you could lie underneath it and have photos where you hold it. It was amazing. You know, you come from normal life and then you get this little glimpse of something behind the door and then you walk into this amazing dark room. My name is Luke Jerram and I'm the artist behind the Gaia Earth artwork. Humanity has been staring at the moon for 200,000 years. The moon has inspired so much music and mythology and literature in every culture right around the world. Whereas it's only been 50 years that humanity has been able to see our planet Earth from space, as a blue marble floating in the blackness of space. If we don't take action, the collapse of our civilizations and the extinction of much of the natural world
is on the horizon. Together, we can make real change happen. I was fascinated in the concept of the overview effect, which is the experience that astronauts get when they first go into space and they look down at the Earth for the first time. There's a sense of awe and wonder, and when they look at the Earth and see the sort of fragility and the beauty of it. With this Earth artwork, I was just very keen to give the public an opportunity to see our planet as though they are floating in space. The Earth that we've made here is being created with NASA imagery. It's 1.8 million times smaller than the real thing. And it's being created working with a company based in Bristol that make hot air balloons. It comes with a surround sound composition that I've commissioned by a composer called Dan Jones. So art can be used as a tool to help kind of communicate the sense of the fragility of our planet. And it's a useful method, I suppose, to help communicate science as well. So I think art has a great value to help do its part towards combating climate change. So I'm hoping over the coming years we'll present this artwork in different cultures and uncover those stories and different beliefs. From there, anything's possible. And I'm really looking forward to seeing what happens as this artwork tours around the world. Wat een prachtige vertoning, dat hele object. Ja, ik vind het echt weergaloos mooi. Ik heb het niet live gezien, maar als je hoort wat de mensen vertellen en als je de bezoekcijfers ziet overal ter wereld, dat is echt... Verheug me er enorm op. Ja. Het komt in Musica Sacra. Kijk, in het programma van Musica Sacra. In Musica Sacra, dat gaat over Moeder Aarde, dus we konden dit niet missen. Bart van der Boom gaf die tip, die had dat gezien in Engeland ergens. Ja. Dus we gaan dat met zeer veel plezier doen en we gaan dat doen in de gashouder. Die enorme in tank. Die grote stalen tank daar achter Belvedere en dan, daar hangt hij dan. Die tanks, weet je, die was bedoeld om gas in op te slaan. Ja. Gas uit de aarde, weet je. Ja, precies. Daar hangt dat ding nu. Ja, hier zojuist had Max al gebiologeerd mee te kijken naar die draaiende bol. Die denkt, waar ben ik weer terechtgekomen vanavond? Want die heeft natuurlijk ook een paar zware weken achter de rug. Maar echt, het is een super object. Het is een hele spannend ding. Ja. En het geeft je voor het eerst eigenlijk het gevoel van, dit is de aarde waarop wij leven. En waar we dan... Het is zo'n kwetsbaar object eigenlijk. Hè? Ja. Hoewel het een massief ding is, enorm, maar het is zo kwetsbaar. Blijkt door onze invloed die wij, tenminste wij denken dat onze schuld is dat het slecht gaat met de aarde. Ja. Dat hoeft niet per se zo te zijn natuurlijk. Hè? Ja. Maar de kans is groot. De kans is heel groot, ja. Denk ik wel. Ja. Ik wil zeker geen klimaatontkenner zijn, zeker niet. Maar zo'n aarde heeft ook een eigen leven. Ja. Nee, we hebben daar zeker enorme invloed op. Maar ik denk dat het goed is dat we er eens naar kijken vanuit een ander perspectief. Want daar gaat het eigenlijk over. Hè? Dus je perspectief verandert gewoon. Doordat je de hele tijd op iets staat, zit je er op een gegeven moment toch naar te kijken. En beseft hoe klein eigenlijk die biotoop is waar wij in overleven. En wat voor enorm geluk we hebben dat we er zijn. Laten we het gewoon niet verpesten. Ja. Voor onszelf. Ja. Ik bedoel, alles heeft een einde, ook aan het menselijke bestaan, zoals aan de dinosauren, komt een einde. Al is het alleen al aan het einde van de levenstermijn van de zon. Want dan dooft de aarde, dan dooft de zon en is de aarde verloren. Maar in dat proces hebben we nog eventjes, geloof ik. Ik denk dat we daar nog even mee vooruit kunnen. Maar goed, je wil het wel goed houden voor de nageslacht. Ja, en weet je, ik vind dat denk ik van, waarom investeren wij miljarden om een plek elders in de ruimte te gaan zoeken, terwijl we hier de zaak aan het vernarrelen zijn? Ja. Weet je, waarom investeren we dat niet hier op aarde? Ja. Ik vind dat onbegrijpelijk. Maar inmiddels heb jij dus weer jonge kinderen. Ja. En die willen ook een toekomst. En dat gaat jou natuurlijk ook in het hart, dat wel iets moet worden wat goed is. Ja. En we hebben daar wat plaatjes van, jouw gezin op dit moment, tenminste, ik meen, kijk dus hier. Aline met links Stella en rechts Darius. Kijk.
En dat zijn die zijn nu op dit moment? 10 en 7 zijn ze. Oké. Dat zijn jonge kinderen met een grote toekomst. En die krijgen van jou een culturele opvoeding? Of? Niet per se een culturele opvoeding. We doen dingen samen. Ik ben niet zo van ze moeten wel sporten bijvoorbeeld. Oh ja, dat moeten ze wel doen. Ja. Maar ze moeten niet bijvoorbeeld een instrument doen. Dat hebben ze wel gedaan, maar ik zit daar niet bovenop. Ik lees er graag verhalen voor, die goed, mooie verhalen zijn. Zo. Ik vertel graag dingen. Kijk hier hebben we al... Dit zijn de 2 Les Enfants. Ze hebben een boek gekregen, een fotoboek. Een heel mooi fotoboek. Daar staat de pagina Les Enfants, 2 kinderen ook. Jong en meisje. Rechts Stella en links Darius. Ze waren al wat ouder dan op de voorgaande foto. Ja. Geweldig. Dat is toch ook een hele nieuwe impuls weer in jouw leven. Dat je nu dus eigenlijk een hele fijne baan hebt. Ja, dus echt een heel plezierig gevoel. We hebben een heel fijn huis. We hebben het fijn samen. Ik heb het heel fijn met de andere kinderen ook. En hun aanhang en kleinkinderen. En ook mijn ex-vrouw en haar vriendin spelen daar een rol in. Dus we hebben het heel fijn. Het is een fijne familie. Ja. Ik heb goed werk. Betaal ook nog goed, weet je. Ik ben een van de geluksvogels. Is dat zo? Kijk eens aan. Ik heb er wel hard voor gewerkt, moet ik zeggen. Maar maar ik prijs me echt gelukkig dat ik het... En jouw vrouw werkt ook? Mijn vrouw die niet. Mijn vrouw die ze is nu weer wat aan het werken. Ze is een eenmansbedrijf begonnen. Maar ze zit al een heel aantal jaren thuis met een enorme burn-out. Maar daar begint ze langzamerhand uit te komen. Dat gaat de goede kant op. Dat is wel heel... Dus jij zorgt een beetje voor de dynamiek van de jeugd. Jullie wandelen heel veel, heb je me verteld? We wandelen veel, ja. Ja, de kinderen wandelen natuurlijk niet zo graag. Net zoals ik vroeger als kind niet graag wandelde. Maar we moesten. En mijn vader dwong dat af. Dus, en jij nu? En ik wandel zelf zoveel als kan. Dus ik doe alles, bij voorkeur doe ik alles te voet. Oh, oké. En minstens 1 keer per week is mijn streven. Ik haal het niet altijd, maar dan maak ik een wandeling van tussen de 20 en de 40 kilometer of zo. Kijk eens aan. Die stappenteller die gaat helemaal in het rood bij jou, denk ik. Het horloge maakt alles mee. Hè. Die registreert het allemaal, een hartslag en toestand. Kijk, hier zien we ook nog iemand lopen. Dit is mijn boezemvriend, Hugo. Die ken ik al van mijn 2e jaar. Dus we zijn 58 jaar vriend. Ja. En nog steeds heel goede vrienden, echt. Wat goed. Ja. Echt heerlijk. En we gaan soms samen wandelen en soms gaan we eten ergens. Hij woont in de buurt van Amsterdam. Dus we gaan niet zomaar snel bij elkaar op bezoek. Ja. Dan heb je ook nog iets met dans. Met dans? Met dans, ik ben dansprogrammeur. Kijk. En mijn dochter is danseres. Mijn oudste dochter Natasha, misschien kennen de luisteraars. Ik denk dat half Maastricht moet haar kennen, want ze heeft... Van So You Think You Can Dance, en nu zit ze al een paar jaar, ze heeft ze doet nu al een paar jaar Dancing with the Stars. De Belgische versie daarvan. Ja, wat leuk. Dus zij woont niet meer in Maastricht, neem ik aan. Ze woont al vanaf 2000. Vanaf haar 17 is ze vertrokken naar Rotterdam. Kijk. Dus dat is al een hele poos. Dus ze is al 23 jaar is ze buiten Maastricht. Ja, ze komt elke week nu weer terug naar Maastricht, want ze geeft les bij een toneelacademie. Wat leuk. Ja, dat is wel, dan heb je de familie weer een beetje af en toe bij elkaar. Zijn we af en toe weer bij elkaar. En deze zomer gaan we met z'n allen kamperen in Zuid-Frankrijk. Je moet me nog even vertellen hoe al jouw kinderen aan hun namen zijn gekomen, want dat is ook een heel apart avontuur geweest. Toch? Ja, zal ik even met de oudste beginnen, Natasha? Ja. En Natasha, Boris en Jachim. Dat zijn allemaal Oost-Europese namen. Russisch en Jachim is een Tsjechische naam. En het was in de tijd van de Koude Oorlog. Behalve dat ik het mooie namen vond, en mijn toenmalige vrouw kennelijk ook, had ik ook zoiets van, je kunt maar beter voorbereid zijn op de komst van de Russen. Oh jee. Ja. Nee, maar echt. Laat ze maar een beetje assimileren alvast. Ja. Je weet het niet. En de jongste 2 hebben Stella. Stella's naam is eigenlijk geboren op mijn voettocht naar Santiago de Compostela. Waar ik in het museum van de kathedraal van Burgos een schilderijtje zag hangen met Stella Maris, de Maria,
Ja. Zo'n klein tafereeltje van een klein schilderijtje van Rogier van der Weijden, Vlaams primitief. En toen heb ik Aline, want ze was nog niet zwanger, heb ik Aline opgebeld. Ik zei, als we ooit aan kinderen beginnen en als het dan een meisje wordt, mag ze dan Stella heten. Dat heeft nog heel lang geduurd, totdat ze overstag ging. Zij wilde eigenlijk iets, toen ik terug was, kort daarna zijn we in Monschau een weekend geweest. Toen was ze zwanger. En toen spraken we over die naam. Toen zei ze, ja, eigenlijk zou ik iets met Aline, zoiets als Aline willen, met Ine iets. Ik zei, en Monschau keek omhoog en zei, zoiets als ruïne, of betadine, of wasmachine, of iets. Maar we hebben daar veel plezier aan gehad, 3 kwartier, om allerlei namen van die soort. Nou, jij hebt er in ieder geval veel plezier aan gehad. En op een gegeven moment was, maar dat heeft dan toch nog lang geduurd voordat ze die naam stellen. Ze vond dat eigenlijk een beetje te Maastrichts. Hoewel ze zelf ook van Maastricht is. Om te accepteren dat het die naam zou moeten worden. Kijk, ja. En Darius is een... we waren op zoek naar een jongensnaam en hij zou geboren worden in augustus. Waarschijnlijk een leeuw. Als hij net op tijd zou zijn, was het een leeuw. En toen ben ik eens gaan zoeken en toen vond ik koning Darius. En die had zijn tempel, dus een van de eerste koningen van Perzië. En die had zijn paleis versierd met een fronton of een fries, zoiets, met daarop leeuwen. En toen dacht ik, dan is Darius eigenlijk wel een hele mooie naam. Schitterend. En dat vond Aline ook. Heel leuk. Bijzonder. Ja. We zijn daar goed uitgekomen. Ja. En het zijn mooie met Darius de Jong, allitereert ook nog lekker. Oh ja, moet je ook nog even opletten. Ja. Heel wonderlijk. We gaan even kijken naar een dansfragment, want daar hebben we wel te goed van je. Je hebt 2 dingen aangedragen. We zien eerst, denk ik, een stukje van een Chaplin-dans. Ja. Dat is ook door jullie al eerder geprogrammeerd. Laten we maar eens eventjes gaan kijken hoe dat eruit ziet. Ja, dit soort video's krijgen jullie binnen om de keuze op te maken of je zoiets gaat programmeren? Of, Je krijgt heel veel videomateriaal binnen en heel veel uitnodigingen om te komen kijken. Ja. En dit is van Ballet du Rhin in Straatsburg. Ja. En dan meestal bij zo'n uitnodiging zie je ook een promotietrailertje en dat soort dingen. Okay. Dus ik ben dan naar Straatsburg gegaan om te gaan kijken. Het was een hele grote voorstelling. Heel veel dansers, ingenieus decor, prachtige belichting, scènes uit het leven van Chaplin, scènes van films die Chaplin gemaakt heeft. Dus het was echt heel interessant, met fijne muziek, zoals je ook hebt kunnen horen. Maar ja, uiteindelijk bleek het dan toch onbetaalbaar. Want dat is een enorm gezelschap, dat moet vandaar komen en die moeten hier overnachten. En die willen minstens 2 keer spelen, want voor 1 voorstelling komen ze niet. Dus dat bleek een onhaalbare kaart, maar het was wel een hele interessante productie. Ik ben ook eens verleden jaar naar Verona gegaan om te zien of een voorstelling op muziek van Pink Floyd, met live muziek van Pink Floyd, wel eens door een coverband. Of dat was ben ik toen in het amfitheater in Verona. Nee, helaas niet in de arena gaan kijken, het amfitheater. Maar dat was helemaal niks. De band was geweldig en de dans was helemaal niks. Oh, ja, kan ook. Dan ga je voor niks naar Verona. Eind van het liedje is dat het niet doorgaat. Ja, de kans dat je iets goeds ziet is tamelijk beperkt. Oké. Ja. Nou, we gaan kijken of we nog iets goed zien, want je hebt nog een fragment, als ik me niet vergis, dan kunnen ze dat misschien even laten zien.
Inside Out. Ja, dit was een promotietraining van een double bill, dus 2 dansvoorstellingen. De ene is Inside, de andere is Out. Ah. En de voorstelling Out is gemaakt door Jessica van Rusche bij Landeren & Company in Duitsland. En die voorstelling hebben we uitgenodigd naar Maastricht, die staat op 9 november in de bovenzaal. Want we moesten iets met, we gaan Theater aan het Vrijthof gaat minder programmeren in NC. Intro in situ gaat daar naartoe, die gaan daar een werkplaats doen. Oh ja. Dus wij leveren in qua programmeringsdagen. Dat is niet zo erg, want we hebben ook een budgetkorting gekregen, jammer genoeg. Maar we hebben wel gedacht van we moeten kijken of in de bovenzaal, of we daar niet dan toch nog wat kleine dans. En ik kwam die voorstelling op het spoor van Jessica van Rusche. Die ik kende van een voorstelling waarin zij gedanst heeft, die Itzi Dalidi heeft gemaakt voor het Stadhuis in Maastricht. In Musica Sacra 2013 of zoiets. Of 2010, ik weet niet meer precies. Zij is een intelligente maakster. En ik heb de voorstelling Out niet gezien. En dus ik moet het ook met dit materiaal, want die is een paar jaar geleden gemaakt. En die wordt nu hernomen. Maar ik heb wel het vertrouwen dat zij, als zo'n maakster, dat zij tot een goed resultaat komt. Dat het een goed ding is. Ja. Het is ook maar een hele kleine voorstelling. Je zag die witte kader. Daar komen die 3 dansers niet uit. Het zijn 3 mannen die tot elkaar veroordeeld zijn. Ja. Dus eigenlijk willen ze echt uitbreken, maar dat... Het lijkt wel een beetje op het project van Joost de Vrouwenraads, die met een cirkel van 1,5 meter tot 3 meter weet rond te trekken en zegt, nou daarbinnen moet het dan gebeuren. Ja. Maar soms gaan er ook hele happen van die cirkel af, omdat die daar een of ander bouwwerk staat of een object wat in de weg staat. Fascinerend. Ja, moeten we ook eens een keer iets mee, maar bij jou is dat natuurlijk allemaal al gepasseerd. Jij volgt dat op de voet, neem ik aan. Ja, Joost, dus ik heb zelf een paar keer die Red Circles gezien. En ik heb ook de foto's gekregen, steeds doorgestuurd van Joost. Schitterende foto's van David Peskens. Daar komt een boek aan, waarvan Petra Stine de verbindende teksten schrijft, u weet dat. Ja. En Joost gaat nog iets maken voor Musica Sacra. Kijk, een solo voor dat is goed om te horen. Een jonge Maastrichtse danseres. Vroeg of laat zit hij hier in de stoel, ik zeg het je. Joost, die moeten we koesteren. Want dat als is hij kijkt... te pakken. Je had je duimpje al voordat je hier zat. Dus nee, wat dat betreft is hij wel aan je gewaagd. Ja. Maar dat is super inspirerend. En je brengt wat dat betreft wel heel bijzonder materiaal naar Maastricht, zullen we maar zeggen. Ja. Maar je gaat ook zelf gewoon Maastricht uit. En jij gaf toch heel veel bijzondere aandacht aan de stad Metz en de stad Nancy. Op een steenworp van Maastricht, het is verdorie 1,5 uur rijden, dan ben je er al bijna, denk ik. Dan moet je wel een hele snelle auto hebben. Nou, vooruit dan. En 's nachts rijden, maar het is niet ver. Ja. Het is net iets meer dan de helft naar Parijs. Ja. Iedereen rijdt daar, of niet iedereen, maar heel veel mensen rijden op vakantie, rijden ze daar langs. Langs Metz, met 90 kilometer langs Nancy, die bergen op 90 kilometer en andersom. Ja. En weinigen, denk ik, weten wat voor prachtige steden dat zijn en wat voor rijkdom die steden herbergen. Ze liggen allebei aan de Moezel. En tussen Nancy in het zuiden en Metz in het noorden ligt nog Pont-à-Mousson, heel mooi met een prachtige haven. En dan heb je nog Thionville, nog ten noorden, bijna op de grens. Op weg er naartoe kom je daar... en dan rij je zo langs een kerk. Ja. En dat snijdt door die stad heen en dan ben je al de Moezel over en dan weg. Dus niemand stopt daar. Het is heel lastig om daar ook af te komen. Ja, we decoreren dit een beetje met dronebeelden, die hebben we een beetje geleend. Maar dan kunnen we zien hoe, hier heb je het al, hoe Nancy, denk ik, vanuit de lucht eruit ziet. Daar praten we gewoon over door. Want, de mensen kunnen ons nog gewoon horen? Ja, zeker. We kunnen gewoon... en Nancy is een stad waar de Art Nouveau en de Art Déco is geboren. Mm-hmm. Een prachtige stad met... dit is denk ik niet Nancy. Dit zal Metz zijn. Dat zou kunnen. Ik denk hoe dan ook, Metz heeft een prachtige kathedraal.
Met glas in lood van Chagall, onder andere Chagall. Oh, ja. Metz heeft een Centre Pompidou. Er is heel veel groen in Metz. Een prachtig station, dit is het prachtige station van Metz. Er is daar zeer veel gezelligheid, fijne restaurantjes, leuke winkeltjes. Dit is Centre Pompidou. Ja, dat was het Pompidou Centrum, ja. Dan heb je, Nancy heeft de glaskunst bijvoorbeeld, en Art Nouveau, Art Deco. Er is een prachtige plein van Stanislas, Place Stanislas. Daarachter ligt de pepinière waar de bomen werden gekweekt die langs de wegen in Elzas-Lotharingen geplaatst werden. Het is echt een hele rijke stad waarvan verrassend te zien is. Groen, het water stroomt erdoor. Een stad aan het water is altijd al bijzonder. Ja, dat is zo. Ja. Dat is Maastricht ook. Maar we hebben de neiging om door te rijden omdat we denken dat we er nog niet zijn. Het klimaat moet voor ons zo ver veranderen dat we naar Malaga kunnen of in ieder geval toch ver weg naar... Maar het is echt, vanuit Maastricht is het gemakkelijk te doen om er een dag... Ja, je had een aantal foto's van dat Centre Pompidou. Dat is een ontzettend mooi gebouw. We gaan even naar een paar foto's kijken die dat enigszins illustreren. Dit is de entree, denk ik, hè? Ja. Heel bijzonder gebouw. Ik vind dat in Parijs is al een bijzonder gebouw, maar dit is van latere datum, denk ik. Ik weet niet precies, begin 2000, denk ik. Of zo. Oh, ja. Ja, een prachtig architectuur. Je ziet ook hele fraaie details. Het is veel houten skeletbouw. Heel veel, ja. Met van dat gelaagde, van die multiplex die mooi gebogen is en zo. Ja, er zijn nog meer foto's van. En van binnen is het heel ruim. Kijk, hier heb je de maquette. Ja. Dus het ding staat daar gewoon. En zij wisselen dus, dat is met al die dependances van Pompidou, dus de binnenzijde, zoals u ziet, zij wisselen met collectie. Dus dan komt er een deel uit Pompidou Parijs gaat naar Metz. Ja, super slim natuurlijk ook. En er zijn meerdere van die dependances van Pompidou inmiddels. Ja, hier in avondlicht. Het is een heel markant gebouw. Echt super mooi. Ja, dat zou je toch een keer gewoon naartoe moeten rijden van hieruit om te zeggen van laten we dat nou niet mislopen, want dat is toch wel heel bijzonder. Ja, dat is een mooie besteding, zijn Metz en Nancy. Hoe gaat jouw Frans? Spreek je goed Frans? Of, voldoende om mezelf niet in verlegenheid te brengen. En de anderen ook niet. Je verhongert niet, zullen we maar zeggen, in Nancy en in Parijs. Nee, ik kom graag in Parijs ook. En, we zijn altijd in Frankrijk op vakantie. Ja. En groot geworden op een camping waar alleen de lokalen kwamen. In de jaren 70. Er was niks anders dan Frans spreken. Kijk, ja. Je bent daar ook, in dat Centre Pompidou, heb je ook een soort kunstwerk gezien van wrakhout. Dat was echt... Ik ging naar een dansvoorstelling van het Ballet de Lorraine. En toen ben ik ook naar Pompidou gegaan. Ja. Dit is een kunstwerk van stenen, die hangen aan draadjes. Oh. En het is werkelijk fascinerend in een helemaal grijze, loodgrijze ruimte. Ja, is dit ook niet wrakhout? Dit is niet het wrakhout, nee. Het wrakhout komt... Ja, dat is wat hoekiger. Nog. Maar deze stenen, althans als het dan stenen zijn, want die hangen gewoon aan visdraadjes, lijkt al of niet? Ik vermoed, ik heb ze niet van... Kijk dit hier. Hier ben ik onder gaan liggen. Ik denk, ik moet dat toch eens van beneden zien. Fascinerend. Fascinerend. Ik denk dat het aardewerk is, denk ik. Maar ik durf er niet aan te komen. Normaal... Ja, je hebt ook wrakhout dat helemaal afrondt onder de invloed van de waterstroom. Ja. Dus dat ook zo hele mooie ronde vormen krijgt. Maar ja, hoe je zoveel van dat materiaal bij elkaar krijgt, weet ik ook niet. Maar het ziet er fascinerend uit. Maar de wrakhout was het niet. Dat zijn ja, die hebben we ook hoor. Hebben we die ook? Ja, dat wrakhout, dat komt tot dadelijk aan. Dit is een ruimte van zeker 20 meter. Zeker 20 meter diep. Mm-hmm. En 10 breed, denk ik. En tegen het plafond hingen allemaal planken van wrakhout. En ik had het gevoel alsof het is een aanklacht tegen het grenzenbeleid, gesloten grenzenbeleid, de buitengrenzen van de EU. Het is van een Japanse kunstenaar. En ik voelde alsof ik onder water tegen dat wrakhout aan het kijken. Oh ja. Alsof je verzuipt. Ja. Dat gevoel riep dat bij mij op. Heel indrukwekkend. Heel indrukwekkend.
Dat is misschien wel wrakhout uit de Moezel daar, of niet? Wat verzameld is in de lokale rivier. Ja, je kunt je er van alles Nee, die Japanse kunstenaar zal het wel die heeft ergens opgeduid. Vast zeker zijn theorie over. Misschien van een oude walvisvader. En zo. Dan zijn die Japanners nog goed, of niet? Ja, dat kunnen ze ook heel goed, ja. Doen ze nog steeds, mag niet, maar doen ze wel. Is het zo, ja. Nou, voorlopig geen levertraan. Maar dit heb je gezien in dat Centre Pompidou van... Maar het kan goed zijn dat het dan niet meer hangt. Oh, oké. Die collectie. Maar dan hangt het misschien ergens in een ander Pompidou museum. Ja. Want het is wel collectie van Pompidou. Ja. Jaren geleden stond jij op het podium van Petja Kucha Maastricht. Ik was een van de organisatoren van de avond en jij vertelde een prachtig verhaal over de fonteinen die in Maastricht bestaan, maar ook hadden gekund. Hè? Dus jij keek over de horizon. Waar gaat het naartoe met deze stad? Ja. En daar heb je ook... Ik vond dat eigenlijk, ik was dat zo, dat idee kreeg ik op weg naar Compostela. Ik heb heel veel ideeën gekregen op weg naar Compostela, door alleen maar te lopen en niks te kunnen. Dan een beetje indrukken opdoen of zo. Oké, dus en schreef je dingen op, want je hebt ze wel onthouden? Ja, ik had een notitieboekje bij me. Ja. En een dagboek. Ja. Dat had ik van burgemeester Philip Hoebe, de oud-burgemeester Philip Hoebe. Had je een dagboek meegekregen? Ja. Als wijze raad voor onderweg, schreef het toch op, jong, want anders ben je het allemaal kwijt. Anders ben je het kwijt, ja. Nou, dat heb je goed gedaan, want je hebt een heel uitgesproken idee over wat er met die Ensi-groeven moet gebeuren. Tenminste, dat vond ik wel opmerkelijk, zoals je dat... Ja, het gaat eigenlijk vooral over... Het gaat ook over de Ensi-groeven. We pompen daar dagelijks duizenden liters water weg. Dat is grondwater, want de groeve is dieper gegraven dan de Maas. Daar zien we. Dus de Maas drukt dat grondwater omhoog. Dat grondwater is, zoals je ziet, kraakhelder. Dat pompen wij weg, enfin niet wij, maar dat wordt weggepompt. Ja. Omdat anders die groeve volloopt. Ja. En dat willen we niet. Dus dagelijks worden daar miljoenen liters water de Maas ingepompt. Ja. Schoon water, kraakhelder water. Eigenlijk en ik denk, waarom doen we daar niks mee? Ze hebben daar een deel van het Ensi-terrein, Ensi is nu helemaal weg, wordt een overgangszone met bedrijvigheid. Er moet nog industriële bedrijvigheid komen. Ja. Hoe dat functioneert weet ik niet. Ja. Maar ik dacht, als we nou eens wat gaan verzinnen, wat we met dat kraakheldere en schone water kunnen doen. Bijvoorbeeld, op weg naar Compostela kwam ik door zo'n kwekerij, een waterkerskwekerij. Het is heel eenvoudig. Je hebt alleen maar veel stromend water nodig. Oh. En het groeit snel en het groeit goed. En je kunt het lang oogsten. Je kunt er echt business mee maken, denk ik. En, dus dan laat je dat water doorstromen, dan is het water nog niet verloren. Nee. Dus dan heb je dat. Dan heb je bijvoorbeeld, laat je het verder stromen. Want Crescent, zo heet de waterkers in het Frans, die heeft echt wel heel helder water nodig. Dus dan laat je dat eerst zo. En dan maak je daar een forellenvijver achter. Forellen hebben namelijk ook behoefte aan stromend en heel schoon water. Ja. Dus dat is de tweede oogst die je binnen kunt halen. En een blaadje waterkers kan geen kwaad, dat komt dan af en toe lang. Nee. Dus filter ertussen en klaar. Heb je tweede zone van productie? Ja. Tweede zone, en dan laat je het uitmonden in een bamboekwekerij. Kijk, nu zijn we en die bamboekwekerij, als je dat goed doet, en ik weet niet hoe groot dat kan zijn, hoe groot dat nodig is. Ik ben geen... In die zin ben ik geen ondernemer, maar die bamboekwekerij, daar kun je parketvloeren van maken. Daar kun je broeken van maken. Daar kun je t-shirts van maken. Ik weet niet wat met bamboe allemaal kan, maar heel veel. Ja. Of rietjes of van die vorkjes, waar we allemaal mee op de... In Japan maken ze er stijgers mee, Hongkong ook. Alle stijgers zijn van bamboe. Ja. En als we er niks van kunnen maken, kunnen we het altijd aan de panda's voeren. Want die eten heel veel... En dan betrekken de panda's in groeven met panda's. Die betrekken onze bamboe. Ja. Dus zo zou je eigenlijk moeten kunnen denken dat je dat koude water, dat heldere water, dat je dat laat renderen voordat het de Maas is. Ja. Weet je,
Ik denk dat er is nu dus die stichting die zoekt oplossingen. Ze willen entree gaan heffen om daar te mogen wandelen. Nou, dat lijkt me dan niet zo'n heel glorieus idee, maar jouw route die levert veel meer op. Dus ik denk dat je daar ook eens moet gaan praten. Ik weet niet of het meer oplevert. Hey, en Maastricht, wat moeten we daarmee? Van de groeven moeten ze daar, van de rest van de terreinen. Ja. Dus je hebt daar die industriële gebouwen allemaal. Eigenlijk zou je daar, naar mijn idee, heel goed, want dat zou het eigenlijk zo, eigenlijk moet je daar een soort gated community van maken. Je moet daar dure villa's neerzetten, waar mensen heel privé kunnen wonen. Dat is natuurlijk tegen het zere been van vele mensen, maar het levert ons geld op. En dat is eigenlijk wat er naar mijn smaak moet gebeuren. Wij hebben onze maakindustrie verloren. Misschien komt er een beetje maakindustrie met die bamboekwekerij bij, weet je niet. Maar we hebben onze industrie verloren. Wij maken niet meer van niets iets van betekenis. Of nauwelijks. Dus we moeten zoeken naar andere bronnen van inkomsten. En wat hebben wij te bieden? We hebben een prachtige stad, echt een schitterende stad. En een geweldig achterland. Als je ziet hoeveel mensen er wandelen en fietsen in dat heuvelland. Eigenlijk zijn wij een hele goede plek om je na je pensioen, als je een beetje welvarend bent, om je daar terug te trekken. De welgestelde senioren. Dus het aantrekken van mensen met veel geld. Maar dan moet je ook wel, we hebben uitstekende zorg. Ja. Echt een werkelijk uitstekende zorg. Ja. Dus hier in de regio prima. Culinair geweldig aanbod. Ja, winkelaaanbod. Cultureel super aanbod. Natuurlijk is de Randstad en Brussel is beter, maar daar komt de gedachte vandaan. Het is voor de senioren. Hè, mijn gedachte is dat wij onszelf tot Silver City moeten verheffen. Silver City. Silver City. Ja. En dat in allerlei opzichten. Wij hebben een hele goede universiteit, die staat goed aangezien. Het is niet de beste universiteit, maar misschien wel de tweede-beste. En zo kun je denken, is er een mogelijkheid om op allerlei gebieden de tweede regio te worden. Ja. En weet je, dat is volgens mij een interessant idee, uitgangspunt, dat je in heel praktische dingen kunt vertalen. En het sluit heel mooi volgens mij aan bij een traditie in deze stad. Enfin, niet een traditie, een historische gegeven, namelijk dat Maastricht een zeer importante zilverstad was. In de 17e eeuw. Ja. Dus het is ook nog niet eens van een historisch fundament ontbloot ook nog eens. Je maakt er een soort Olympisch zilver van en dat wordt, dat heeft allerlei facetten waar we voor de toekomst iets mee kunnen. Ja. Zo zilver als dat we zelf ook al zijn, want zo gaat het leven natuurlijk ook. Hè? Ja, voor je het weet ben je zover. Ja. Wij zijn een uur verder, Fons. Wij zijn aan het einde gekomen van ons programma. Maar het was super interessant om een beetje van jouw brainpicking mee te kunnen genieten. Ja. En we gaan zeker nog meer van je horen. We houden dat ook een beetje in de gaten, want je hebt veel te bieden. En ik moet je bedanken voor deze zeer interessante avond. Ja, nee, superleuk dat je er was. Dankjewel. En we komen er ook weer op terug. Dankjewel en ook voor de mensen thuis. Leuk dat jullie er waren. Ik hoop jullie volgende week weer te zien. Dan hebben we zeker weer een nieuwe gast hier bij Radio Perolas. En voor nu een goede nacht. Hier slaapt er al eentje. Het is nog nooit zo warm in mijn schoot geweest, maar deze gast die ligt helemaal te dutten. Tot volgende week, tot volgende keer. Dankjewel.